Welkom bij Kikker TV, de lokale zender van de gemeente Sluis. We zijn vandaag op het schoolplein van het Sven College in Oostburg. En we zijn hier om te weten te komen wat behalve leerlingen hier op het schoolplein, kippen hier doen op het schoolplein. Nee, ik heb echt geen flauw idee. Er waren volgens mij iets wat kippen, of zoals zo'n kippenziekte in Nederland en zo. Ja, En, er was kippenziekte en een man die moest de kippen wegdoen. woonde. Die heeft ze kippen vrijgelaten. En toen zijn ze niet gekomen. Toen zijn ze naar hier gekomen en ze zijn heel blij hier, maar hoe ze leven. Dus ze blijven hier gewoon en ze vinden het helemaal leuk. Wat vinden jullie ervan? Ik vind het wel gaaf. Nou, ook best wel irriterend af en toe hoor. Ja, soms als je Ze zitten het echt laatst heel zit. hard te kukelekeren en soms Kukelekeren. lopen ze hier in de weg. Ja, ik heb er eens bijna eentje aangereden. Ja, Melanie was toen een keer bang dat er eentje in de band zou pikken. Oh, oké. Ik vind het hartstikke leuk dat ze hier zitten, de kippen. Ze zitten hier al jaren, het zijn schoolkippen geworden. En ze zijn geïntegreerd met de leerlingen, lijkt me dus. Dat gaat prima samen. Ik Oké. denk dat er wel iets heeft, zo'n Ja. soort schoolboerderij. Oh, oké. Denk ik hoor. Ik heb nog geen klachten gehad. En Oké. ik heb ook de indruk dat iedereen er best zuinig op is. En als er kuikentjes zijn en zo, die lopen hier toch ook regelmatig een kipje bij. Wordt er best op gepast. Als het dan regent of zo, dan schuilen ze hier, zitten ze allemaal binnen. Vaak, 's ochtends hoor je ook veel mensen roepen van ja, stomme kippen. Want die zijn dan gewend aan de drukte en zo. Dat ze niet zo snel meer aan de kant gaan en zo.